hebben mij ramplat gebeld. De beer van mij, er komt geen goed woord uit de mond, want hij kan door een naas. Kunt er een toast van het koning zitten? De jas onder de mayonaise. 3 frikadellen in de benetes. Toen zei er, ja nou, ik moet dit gaan vertellen. De vorige week ik moet me nou het oorletten door de stokken. Want ik heb mijn koning geschoten van een versleten vogel. Wie schudrie zingt al de gundig niks. In Papenover Zuid. Maar in Noord hebben ze er geen. Ja, bij mij gaan ze de volgende man af, hè. Hoor ik, maar wie komt ze dan zo snel aan hun kleden? Ik naar bovenin, de glaasgardine eraf gooit, me kapot opgeneed, druk naar onder. Ik zeg, en beer, wie vindt ze het? Ja, toen zocht hij alles zitten. Toen vloog hij met geliefd in de gardine. Zorg jij toen niet met. Dan zeg ik naar bovenin, de gardine eraf gooit, kleed van gemaakt, ik kijk in een spiegel. En toen was ik alles op een rails. Dan zeg ik, hals over kop naar de kapper. Toen zegt er, wat maakt het zin? Ja, ik zeg, ik kijk eens hier eens even het rond. Moet ik dit de pony ook knippen? Ja, ik zeg, dan zult u met moeten gewoon naar over, want hij steekt nog op een stok. Heb ik niet door neven die Hans en een bril gekocht? Want anders kost ik er nog eens geen vinger. Wat voor een bril had ze geen jatje? Ja, ik zeg, doe het maar hetzelfde als de buurvrouw. Als de buurvrouw zegt er? Ja, ik zeg, die zuurt ook alles. Oh, en toen brak de zin aan van het OLS, hè. En heet was het, bloed en bloed heet. Want net voordat we mogen vertrekken, werden er nog 2 knieën aan of ze in de diepvries mochten. Want er was nog een vegetarische knieën, want er zitten de melkjes nog in. Dus ik weet dan met de bus naar Dilse Stockholm. We worden nog niet gestraald door de beide begonnen te zingen. We gaan nog niet naar huis. Nog lang niet. Ja, dat was begonnen door de hits. Want ik wil het in ons weten. Dus ik en een Fiat in de bus, een Fiat. De chauffeur nog een vaatbeer uit de kelder gegooid. De barbecue aangezet. Maar beer, dat lust geen barbecue. We hebben daar een broodje kebab besteld. Dus ik en we komen Dilse Stockholm binnen op dat OLS-trein. Beer en ik trek kijken hoe we het moesten opstellen. Toen was de bieleman kwijt. En toen riep ze het al om. Attentie, attentie. Vanuit de defibrillatietent wil degene die de bieleman kwijtgeraakt is, deze uit een ballenbak komen halen. En de berichtpunt. Kijk, en wij hebben startnummer 2132 aan. En de shutterin van grote broer voor ons, ja groot, die worden maar met 4 man.
Want ik hoorde de koning nog zeggen tegen de voorzitter: het werd tijd dat we ons een kogelvanger aanschaffen. Anders horen we niemand meer over. Kijk, en de koning van het grote Brogel, daar had hij maar één been. Toen zei Bern, hoe heb ze dat dan overgehouden? Overgehouden zit er, overgehouden, ik kom er niet tekort. Alleen zegt er, we hadden een dikke anaal komen schieten. Onder het motto, kom schieten, traf je vrienden. Dus ik stellen ons op voor de optocht. Toen zei Beeg, ik ben benieuwd wie dat lukt met de koning van grote Brogel. Daar had je nog niet gezegd of ze riepen er dan om. Attentie, attentie. Vanuit de federatietent. Door de voorzitter van de schutterij van grote Brogel de koning komen oprapen. Ze hebben hem op het verkeerde been gezet. En de berichtpunt. En toen moesten we weer vertrekken, hè. Toen zei Beer, Gerda, de kebab van de nerveus, dat begint te werken. Ik moet naar de eindpot. Laat me te laat. De wereld al doen nog. Dus ik en net voor het défilé trap ik toch met een hokkenschoen in het putje neer de weg. Niet met de putdeksel eraan houden. Want we horen nog geen 10 meter hier of de stinkerlijnen van de gemeente voor de rioolheffing. Toen zei Bert, Gerda, de putdeksel begint te stinken. We kregen regen. Daar had je nog niet gezegd of er kwamen stormbuien. Kijk, en de koning en de koningin van grote Brogel voor ons, die stingen met 3 benen tot aan de knieën in het water. Behalve Beer en ik niet, want Joost moest het water zo weglopen in het puntje. Dus ik weer komen bij het défilé. Toen rukt de commandant hoofd naar rechts. Dus ik, Beer en ik, we houden de kop naar rechts. En wij krijgen een applaus, hè. Toen hebben we nog een 3-dubbele salto gemaakt. Toen vlogen Beer nog die frikadellen uit de tent. Rolde die zo het putje in. Komt er zo naar buiten, zegt, gaat hij zich troet? Toen zei Beer, die zijn toch niet meer te eten. Juist voorzitter, het zijn nu frikadellen speciaal. En toen moeten we wel niet gehoord hebben dat de commandant heeft gezegd hoofdfront. Toen zat de Beer en ik 3 straten verder midden in een bloemenbak. Gelukkig kwam er nog een heen. Toen zei Beer, best ik bekend hier. Oh wel, zegt er, ik ben heel bekend hier. Zullen wij dan met tegen op een foto mogen? Dus ik, Beer en ik terug in de mars naar het OLS-trein. Zien we nog 6 schutterijen voorbij die gaan weg. We komen daar toen riepen ze ons om. Attentie, attentie. Vanuit de federatietent wil de schutterij van Papenhoven Noord, want in Zuid hebben ze nog steeds geen, de koningin zich gaan klaarmaken achter in de tent. En de bericht.
Oh, en toen had ze de koning van grote broden moeten ze rennen op één been. Dat je niet achter in die tent te komen. Kijk je door die spleet van de tent. Ik trek grote gardinen toe. Ik zeg, was die niet geïnteresseerd? Alleen zegt er, ik sta maar met 1 bier in de finale. Dan zeg ik met Beeg naar de weg naar de keuring. Lukt de keurmeester in een keer of 10 rondom me heen. Ik zeg, moest je het van mij? Nee, zegt er, moet ik aan de voorkant zien, niet. Meetje me, du kunt zich zo bekend voeren, maar ik kan dich niet toespreken. Ja, zegt Beeg, dat hoort je ook niet. Want we zijn met de beurs. Meetje zegt er, dat zo'n fijn kleed aan, kent ze dit een tipje van de sluier oplichting? Nou zeg ik trek aan die poes. Boah, zegt er, wat houdt u witte been? Ja, zegt Beeg, dat is loopje. Meetje zegt, als toen niet zo'n vettige plek in het kleed had gehad, had ze de eerste prijs gehad met witlof. Ja, zegt Beeg, die eerste shirt die altijd in de gardine. Ja, zegt Beeg, waar gaat het om? Ja, ik zeg, toch gaat het om. We moesten gaan zitten tegen die voor die grote brogel. Maar die wil je stoppen. Ik zeg tegen Beeg, ik zeg, ik hoop toch niet dat we de volgende week zaterdag terug moeten komen. Nee, zo, wat is dan? Ja, ik zeg, dan moeten we al papier ophalen. Nou zeg ik, en we moesten nog allebei 1 bulkje aanzetten, hè. Ik zeg tegen Beeg, doe niks op dat bulkje. En dan regel ik dat wel. Kijk, Beeg de meet en neer ging de koning van grote brogel. Met 1 been over de boom. Aan de andere kant hij zijn barkruk gezet. Nou zeg ik loop erheen. Bleef ik met dat putje achter die barkruk hangen. En midden in de gang hoor ik, attentie, attentie. Wil de voorzitter van schutterij van grote brogel de koning uit de put komen halen. En de bericht. Ja, zegt Beeg, we hebben hem. Ja, mensen, namens Beeg. Het spel is schoon, ik speel het hier. Al speelt jij een bescheiden rolke. Het ware geluk zit in een bulke. En wil je dat eens richtig raken, moet je het heel vlot naar Gerda maken. Want 3 keer richten en 1 keer paaf. Met de vastelavond heb ik de vogel af. Alaaf, 1 ander.